Wij doen dit omdat wij Pien de Buuk hebben van plankzaken in Friesland. Dat vinden we vervelend. Ja. En achter elke zaak zit een burger te wachten op uitkomst van zijn zaak. Het gaat om zaken die zien één dag afhandelen kennen. Dus het afhoren van verdachten, het horen van getuigen, het afwerken van de zaken, meteen overleggen met het Openbaar Ministerie. Is het een CEPO, oftewel is het een zaak die we niet meer oppakken en een afdoeningsbericht geven? Krijgen mensen een bekeuring, oftewel een transactie? Of gaat deze zaak naar de rechter toe en gaat het om andere straffen? Of misschien moeten er nog wel aanvullende acties worden verricht. De politie dacht dat er wel haast 1000 zaken op de plank liggen. Die achterstonden is intussen voortwerken om nog maar 100. Maar hoe kan dat nou niet? Dat de werkjouw wordt dreigend met een soort van iepenbieren opromdag, dan gaan alle werknemers die draven wat harder? Voor een gedeelte zal het laatste gebeuren. Dat mensen echt daadwerkelijk harder gaan lopen omdat je aandacht geeft aan zo'n zaak. Maar wat net zo belangrijk is dat je het afgelopen half jaar hebt nagedacht over hoe kun je nou plankzaken op een veel slimmere manier aanpakken dan we het nu toe ooit gedaan hebben. Zijn er nieuwe methodes? Is er een nieuwe aanpak? Is een ketenaanpak niet veel verstandiger om het met elkaar te doen in plaats van na elkaar te doen? Daarom is er sneu en een officier van justitie bij. Oors zou het probleem alleen nog maar naar het Iepenbier ministerie terugschouwen. Wat kunnen verdachten of tjoegen sneu verwacht je? Wat kan ik voor u doen? Iedereen die had een brief gekregen, maar uitlees van deze dag. Onder de belofte dat men net aanhouden werd. Dus mensen kom ik vrijwillig om je te worden. Vervolgens weten ze dat het op dezelfde dag een aandoening komt. Dus ze gaan of het bureau uit met een CPO, of met een dagvaarding, of met een transactie. En daarna wordt de telefoon gepakt en wordt de aanjouwer informeerd hoe de alweer van zien of haar zaak. Als de Friese politie hier succes mee had, wordt er ook landelijk een opromdag houden.